De Heer zal bij u zijn, de Heer zal u bewaren. Lezing uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Marcus. Lof zij u Christus. In die tijd gingen Jezus en zijn leerlingen weg van de berg en ze trokken Galilea door. Maar hij wilde niet dat iemand het te weten kwam, want hij was bezig zijn leerlingen te onderrichten. Hij zei hun: de mensenzoon wordt overgeleverd in de handen van mensen en ze zullen hem doden. Maar 3 dagen na zijn dood zal hij weer opstaan. Zijn leerlingen begrepen die woorden wel niet, maar ze schrokken ervoor terug hem te ondervragen. Zo kwamen ze in Cafarnaum en eenmaal thuis ondervroeg hij hen: waar hebben jullie onderweg over getwist? Ze zwegen, want ze hadden onderweg een woordenwisseling gehad over de vraag wie de grootste van hen was. Toen zette Jezus zich neer, riep de 12 bij zich en hij zei tegen ze: als iemand de eerste wil zijn, zal hij de laatste van allen moeten wezen en de dienaar van allen zijn. Toen nam hij een kind, zette het in hun midden, hij omarmde het kind en sprak tot hen: wie een kind als dit opneemt in mijn naam, neemt mij op. En wie mij opneemt, neemt niet mij op, maar hem die mij gezonden heeft. Woord van de Heer. Wij danken God. Beste mensen, er waren eens 3 jongetjes die bezig waren op te scheppen over hun vader. Mijn vader is hoofd van de afdeling en heeft wel 20 man onder zich, zei de eerste. Zei de ander: mijn vader heeft wel 50 man onder zich. Hij is directeur van de fabriek, zo zei de tweede. Oh, zei de derde, bij mijn vader werken er wel 200 man onder hem. Wat doet hij dan? Hij is schoonmaker. Nou, maar dan heeft hij toch geen 200 man onder hem, zeiden de anderen. Jawel, want hij werkt op de bovenste verdieping van een grote kantoorflat. Al die anderen werken onder hem. Prachtig relativerend. Daar kunnen we allemaal veel van leren. Want we denken zo dikwijls in termen van boven of onder anderen staan, van meer of minder macht hebben, van voornamer of minder voornaam zijn. Als we met z'n allen wat meer de betrekkelijkheid van boven en onder, van hoger of lager zouden beseffen, dan zou dat een vreedzame samenleving zeer bevorderen. Zolang rivaliteit, prestatiedrang, machtszucht het leven beheersen, dan zal jaloezie en wantrouwen een splijtswam zijn van de mensen, die de mensen verdeelt en tegen elkaar opzet. Denk maar eens aan de regeringsformatie die door wantrouwen en machtszucht steeds op een fiasco uitliep. En hoe hebben ze dus niet zwart gemaakt, degene die toch wilden blijven werken aan een coalitie van totaal verschillende mensen. Rivaliteit is best goed in de sport of het spel, maar nooit in gewone menselijke verhoudingen. Prestatiedrang is op zekere hoogte best goed, maar ze mag nooit het leven beheersen. En als we dat met z'n allen echt zouden beseffen, dan zou de samenleving heel wat gezonder en gelukkiger zijn. Maar dat vraagt wel een grote omslag in ons denken. In onze samenleving gaat het namelijk steeds meer om macht, om aanzien en om prestatie. In het evangelie van zojuist hoorden we hoe Jezus een heel andere kijk op de dingen had dan de gemiddelde burger. Als iemand de eerste wil zijn, dan moet hij dienaar van allen wezen. Zelfs de leerlingen geloofden in Jezus als in een soort nieuwe koning David, een man met macht bekleed, die de Joodse staat zou herstellen en de Romeinse bezetters het land uit zou gooien. Maar als Jezus dan praat over lijden en dood die hem te wachten staan, ja, dan kunnen ze daar niks mee. Dat past niet in hun denken. Ze dromen er juist van dat ze een beetje in zijn macht zullen delen als het nieuwe koninkrijk werkelijkheid gaat worden. En dan zie je hoe mensen een stuk rivaliteit tot zich toe laten komen. Ik ben voornamer dan jij. Ik ben groter dan jij. Ze hadden een woordenwisseling gehad over de vraag
wie de grootste was. Wellicht is het ook om deze woorden dat christen zijn vandaag zo weinig mensen aanspreekt. Want zulke woorden botsen totaal met de cultuur en de levensvisie van onze tijd. We leven immers in een tijd van ieder voor zich. Iedereen moet het ver brengen, moet met succes slagen in gelijk welke onderneming ook, moet rijk worden en volledig voor zichzelf kunnen zorgen. Mislukking, tegenslag, twijfel en opgeven wordt niet geduld, want in alles wat je onderneemt moet je de beste zijn. Dat klinkt zeer veeleisend en dat is het ook, met als gevolg dat er nooit zoveel pillen werden geslikt als tegenwoordig. En dat de ene burn-out de andere opvolgt. En dat heel veel mensen niet meer kunnen of willen volgen, met vaak desastreuze gevolgen. Jezus' boodschap spreekt dus niet direct aan. Maar dat is niet alleen omdat ze tegen onze tijd ingaat, maar ook omdat ze zo veeleisend is. Want de laatste zijn en de dienaar van allen is niet minnetjes. Moet Jezus ons daarmee lastigvallen, is vaak de reactie. Jezus zet heel onze manier van denken op zijn kop. Als je de eerste wil zijn, moet je de laatste van allen wezen en de dienaar van allen, zo zegt Jezus. Niet eerst aan jezelf denken, aan je eigen belang, je eigen voordelen, maar rekening houden met anderen en zorgen voor elkaar. Als het nodig is, jezelf een beetje ondergeschikt maken zelfs aan de anderen. Dat is zijn visie op zijn eigen leven, op zijn eigen taak en ook de visie op het ideaal van een goede en een gelukkige samenleving. En in deze moeilijke wereld, niet alleen voor onszelf, maar ook voor de anderen, dat is wat Jezus van ons verlangt. Niet alleen onszelf dienen, ons niet alleen inzetten voor onszelf, maar voor het rijk van God. Dat rijk van liefde, vrede en gerechtigheid helpen opbouwen, dat is onze roeping. En er zijn er zeker wel die zeggen, ik ben wel goed, maar ik ben niet gek. Ik ga me niet ondergeschikt maken aan anderen. Je moet op de eerste plaats voor jezelf opkomen. Toch gebeurt het in allerlei vormen en gradaties. Denk maar eens aan die echtparen die voor elkaar leven, die alles doen om elkaar gelukkig te maken. Denk maar aan die ouders die zich soms veel ontzeggen, maar toch goed voor de kinderen kunnen zorgen. Ik denk aan de vele vrijwilligers die zich dienstbaar maken aan de medemens. En dan kun je zeggen, ja, maar die vinden het fijn om al die dingen te doen. Die vinden er voldoening in, maar die houding kun je niet van iedereen vragen. Toch zouden we allemaal wat gelukkiger in het leven kunnen staan als we de belangen van anderen zwaarder zouden laten wegen. Als we zelf een stapje terug zouden doen ten gunste van anderen. We worden er alleen maar beter van. Oprechte aandacht voor onze medemens. Een luisterend oor, een opbeurend woord, een schouderklop. Dat zal de wereld niet redden, maar het draagt in al zijn eenvoud wel bij aan de groei van het Rijk Gods hier op aarde. Laten we ons als gelovigen daarvoor inzetten. Amen.